Goedemorgen, leuk als je naar de Friese vlogger. Zo zei het is jongens, maar het is maas. Ik ren over de vreedsmerken in Ljout. De patatkraam die zit nog weer, hè? Tot hier naar. Hé, wat doen we nou? Kijk, we zwaaien, hè? We zwaaien, hè? Oh. Geweldig. Dit is mooi, hoor. Dit is mooi. Ik ben beeld, ik kan maar even zien. Dat is mooi ervan. Daarmee is het klaar. Oh, geweldig. Ja, echt machtig mooi, hè, Jalke. Maar de band zit af en toe wat oude hoeren. Maar ja, Lekker bier, joh. Heerlijk, joh. Heerlijk. En ja, op een gegeven moment ik gewoon een grapje, ik even maken, ik even een vestje maken. Van je lekker en je heerlijk. Conne is net lek en ze kwam van een groot van je. Wat zei het? Klinkt zo'n barig, joh. Hey, maar nee, man. Oké, nou ja, dat is niet een idee wat, maar goed. Dat jij als een barig blijkbaar. Alleen dan is het grapje is een beetje uit de horen, want het vestje gaat zich even wat verder ontwikkelen. Hey, Camera Express. Oh, mijn Joby-stick, die wil uit zijn stick. Blop. Nou, die had ze nou weer, goed, ze had ze nou weer naaien hier. Nou, moet ik wel een ophellen, denk ik. Geweldig. Gadverdamme. Ja, ik denk gewoon 2018, hè? Ljout, culturele haatster. Dus ja, het materiaal wordt goed uitcheffen zelfs, hè? Dus de meisje van Task Force One, vind ik wel echt heel cool. Task Force One. Dus zien wat die meesten dan al hier doen. Dat zijn moeilijk. Ronker even tussen de tegels bij. Ja, hier ook uit weghalen. Onze klus jaarlijks. Dus februari dan gaan we weer met onze eigen werkzaamheden bezig. En van mijn idee wie het jij er nog net zo. Dat we hier putdeksels hier met de ordehouder op. Ja, even een leegschep. Maar het schepje, hè? Ja, ongelooflijk. Ik wist Ja. dat bestuur wel een grapje was, maar... Ja, nee, het zit nog wel. Ja, inderdaad. Ja. Ja. Want die alle putjes dan in jouw bidel? Nou, alles in stegen, hè? En bij de grut altijd in het bijken. En vind je het was het bijzonders of nee? Dat wist Nou ja, ik zit er zelf net in. Ik vind het zelf, ik heb wel die vroeger wel eens in, die vonden altijd van alles erin. Maar ze krijgen leider wat bovenop het wie een kruis. Maar ik bedoel, ja, van hier nog wel een sieraad. Geweldig. Is er hier? Is het naaien nog als een gerepareerd? Wat denk je? Bliks. Dat is niet wetter, maar bij is nog. Joby. Ga ik gewoon naaien in krijgen, dus niks ging gerepareerd. Ik weet het vaak ik net bij een spul van. Maar gewoon naaien, Joby Gorilla Pod. Geweldig. Nou, ik zit maar goed in, joh. Ja, net? Ja. Dat wil het net hier al weer. Ja. Tiertjelien voel je dus de benen om. Die is dus in september. En er zijn nog steeds herstelwerkzaamheden aan. Hij is al laat weer het hakje dus gerepareerd. En ja, nu is de beurt om een plak derde BMC. En dan wordt het ook nice in. Geweldig. Oh, bliksem pierbesees. Even naar Grains staan, want ik zal naar Freek, een oud maat van mij die een studio had in Grains. Nou, hoe ben je nog, hè? Iets met de Jolke. Is er helemaal in? Ja, gaat hij zo, ja? Ja, ik heb geen idee. We geven gewoon jou een paar instructies en dan maak ik er een liedje van, toch? Zo gaat het, toch? Geweldig. Nou, welkom. We zijn bij Freek in de studio hier. Freek is nog het huisgenoot van mij. Die wonen bij mij in Ljout. Op de Jacob van Akenstraat. Ik weet nog wel dat we toen een keer hadden we een lekkage. Stond jij erbij te lachen? Maar goed, ja, we zijn dus bezig om een vestkop te nemen. Ik ben het compleet gauw schreeuwen.
lekker, lekker, lekker. En je heerlijk, lekker, lekker, lekker. En je heerlijk, heerlijk, heerlijk. Kaam van een groot. Ieder een hele huf van massa kaam van een. Hoe doe het voor je lekker, lekker, lekker. En je heerlijk, heerlijk, heerlijk. Ik hier een hele huf van massa kaam van een groot. Geweldig. Ja, wij, ga klaar. Nou, dan maar in de band dat ding. Dat beraad wordt makkelijker. Je zult maar zo praten. Kun jij het ook of niet? Nee, niet echt. Ik kan het niet als zo, dat inademen lijkt me zo niet. Kijk, klaar. Geweldig. Vond je het een leuk filmpje? Doe dan een duim omhoog. Volgens mij en abonneer dan op de Frieske Vlogger. Geweldig.